Het Surinaamse comité Wereldgebedsdag heeft afgelopen zaterdag een informatiedag gehouden in verband met de viering van de Wereldgebedsdag in 2018. Suriname zal dan het themaland zijn. Volgens Rosanna Pindon, voorzitter van het comité, wordt internationaal elk jaar op de eerste vrijdag van maart Wereldgebedsdag gevierd. Het thema van Suriname is geheel Gods schepping is zeer goed. We gaan ons hierbij vooral richten op het milieu, zegt Pindon. Zij vertelt wat het voor het comité betekent dat Suriname komend jaar het themaland is. Nou, het betekent heel veel voor ons. We zijn er heel blij mee, want het moet nagaan, er zijn meer dan 170 landen aangesloten aan deze organisatie. En in al die landen zal er op die ene dag voor Suriname worden gebeden. Voor onze noden, voor onze moeilijkheden, maar ook voor onze vreugde. Maar daarnaast zullen ze ook kennis maken met Suriname, omdat dus de achtergrondinformatie ook is meegestuurd. Ze weten nu hoe de bevolking eruit is, ziet, de opbouw van de bevolking. Ze weten nu hoe het land een beetje eruit ziet, ons klimaat, maar ook onze economie, onze politiek, onze historie, al dat soort dingen. Maar ook voor ons een heel mooi milieu weten ze heel veel meer. Pindon zegt verder dat het comité lid is van World Day of Prayer International. Ongeveer 180 lidlanden zijn momenteel aangesloten bij deze organisatie. Nog steeds weet men in vele landen, vele mensen weten niet dat Suriname bestaat. Als je ergens komt en je zegt, kom uit Suriname, kijken ze aan van, waar is dat? En ze denken dat we ergens in Afrika liggen. Dus het is, daarom is het ook heel belangrijk dat wij dus zo op de kaart worden geplaatst, steeds meer. En ook hiermee, en, we hebben in de afgelopen periode, in maart, zijn er zeker een stuk of 50 vrouwen uit Duitsland speciaal gekomen hier naartoe. Om dus de feeling van Suriname te krijgen van wat is het nu, wat hebben ze. Ze zijn naar de verschillende districten geweest. Ze hebben heel wat meegemaakt, ze zijn met ons meegegaan. Maar daarnaast zijn er ook wel mensen uit Zwitserland gekomen, mensen uit Bahamas. Verschillende mensen en straks komt er ook wel weer iemand. Dus mensen komen speciaal om te weten hoe het is, omdat ze hebben gehoord van ons. Rosanna Pindon, voorzitter van het Surinaamse comité Wereldgebedsdag. Zij sprak afgelopen zaterdag tijdens de infodag in verband met de viering van de Wereldgebedsdag in 2018. Suriname zal dan het themaland zijn.